met je kinderen, dan betekent dat dat je kind voldoende rust krijgt. En dan kan ik bijna als directeur hogere cijfers garanderen. Dit is hem, het telefoonbedje. De nieuwste gadget van het Dokkinga College. Die deelt de squallen uit op de iepen dagen onder de orden. Om zo meer rest voor de leerlingen te creëren. Ja, ik had er niks mee. En verder, ja, ik weet het niet. Ik vind het maar gewoon doen. Het idee is een beetje dat als de mobiel wat vaker om kont komt, en ik zeker s'nachts, we krijgen even bij deze klas dat er best een heel aantal leerlingen s'nachts de mobiel in de buurt hebben. Ik denk dat dat een keuze is die smijtelijk is, maar misschien beter van net. Dus om meer nachtrust te creëren, uitgerustere ben op school, levert meer rendement op. En keer naar wij als personeel en als school volle beter werk doen. Het idee kwam vanuit de IKEA, die het bed ontworpen om de mobiel van het bed te houden. De meningen onder de orden zijn verdeeld. Sommige ouders die het heel eerlijk zeggen, nou, het is soms best wel een strijd thuis om het gesprek over de mobiel te houden. En we willen liever minder. En ouders zeggen er ook bij, ja, we hebben zelf ook een voorbeeld. En wie vindt het zelf ook wel eens lastig om de mobiel op die het onder kont te doen. Maar de leerlingen zijn nog net uitzogen. En hij dat ik nodig. Nee. Het is gewoon rotzooi. Ik ken hoe ik net. Het gaat niet nodig. Is het vol op de telefoon? Ja, nou wel. Dan misschien net goed dat de telefoon dan ook geen rust krijgt. Nee, het is een telefoon, het is materiaal. Ik denk dat Ben zei, nou, voor hij de mem is wel een goed idee. En dat hij de mem zei, ja, maar voor hem is het ook een goed idee. En we hopen eigenlijk dat het gesprek oplevert. En van daaruit ook dat ouders zich steund vielen om te zeggen, ja, het is toch echt goed om ze nou dan wat meer rust in te bouwen. Dus eigenlijk samen